Niemand praat over de schuldgevoelens die jij waarschijnlijk ervaart als jij een keer voor jezelf kiest in plaats van voor je ouders. Want wellicht herken jij de volgende zinnen. Er is nooit iemand voor mij, terwijl jij er altijd voor diegene bent. Of de ander die zegt, ja maar als dat mijn moeder of mijn vader was geweest, dan had ik echt wel voor diegene klaargestaan, dan had ik er alles voor gedaan. Of hoe durf jij zo tegen mij te praten? Jij hebt dat recht niet om te spreken. Doe normaal. Stel je eigen niet zo aan. Jij merkt op dat je heel graag voor jezelf wilt kiezen. Want jij voelt je niet begrepen. Je voelt je niet gezien, niet gehoord. Je hebt het idee dat er geen oprecht interesse in jou is. Je mist de liefde, want voor jouw gevoel mag jouw mening en jouw verhaal er nooit zijn. Je hebt het gevoel, doe ik er nog wat toe? Mag ik er nog wel zijn? En ik dan? Hallo, luister eens naar mij. En soms wil je voor jezelf kiezen, dan doe je dat ook. Soms kom je bijvoorbeeld 7 keer achter elkaar bij je ouders langs. Of heb je diegene 7 keer. Maar die 8e keer dat je het niet doet, dan ben jij de sjaak. Je doet het niet expres. Dus je wilde ook even rust voor jezelf. Je wilde voor jezelf kiezen. Je wilde niet continu doen wat er van jou gevraagd werd, omdat dat je energie leeg slurpte. Jij weet ergens ook, als ik niet voor mezelf kies, dan doe ik het fout volgens mijn ouders. Dus jij denkt, kiezen voor jezelf is slecht. En jij voelt je vet schuldig. Dan wil je weer gaan piekeren. Doe ik het wel goed? Is het niet stom? Ligt het wel aan mij? Je gaat twijfelen aan jezelf. Nog meer stress, slechte nachten, huilen, boosheid, intense woede. In 1 keer, bam, binnen 5 seconden ben jij omgedraaid. Je weet ergens niet meer wat je moet doen en je zit met je handen in je haar alleen maar jezelf schuldig te voelen. En omdat je geen zin hebt in dat gevoel, doe je maar gewoon wat de ander van je vraagt. Want dan voel jij je niet schuldig. Ondertussen ben jij degene die uitgeput op die bank ploft met hoofdpijn, frustratie, met het gevoel, zie je wel, ik ben toch niet goed genoeg. Daarmee plof je op de bank. Elke dag weer, omdat je niet voor jezelf durft te kiezen door al die fucking schuldgevoelens. Je weet niet meer wat je ermee aan moet. En je gaat maar door. Je wilt sterk zijn, totaal niet laten zien dat jij zwak bent. Het zuigt je leeg. Reet te veel. Maar je hoeft jezelf niet schuldig te voelen. Je staat er ook niet alleen voor, je bent niet de enige. Check hieronder de caption.